Oh. Welkom, één en al. Dit is het programma Eigen Pad. Deze show bespreekt de onderwerpen van het menselijke bewustzijn, moraliteit, manipulatie, natuurwetten, het occulte en alle kwesties die de vrijheid van de mensen op aarde beïnvloeden. Mijn naam is Glenn Tran van thegreatworkexperience.com en ik ben je gastheer voor vandaag. Welkom allemaal, Bonocci. Bonocci, hoe gaat het? Leuk dat jullie er weer zijn. Vandaag is natuurlijk voetbal, dus iedereen is natuurlijk voetbal aan het kijken. Maar wij gaan verder met het grote werk. Want dat is eigenlijk zelfs belangrijker dan de voetbal, maar goed, iedereen zijn ding. Goedenavond. Vandaag gaan we het hebben over tarot, mensen. Als jij tarotkaart leuk vindt, dan zou ik helemaal deze show aan je vrienden en vriendinnen zeg maar, doorsturen als ik jou was. Omdat we gaan in zekere zin op een andere manier kennis laten maken met de tarotkaarten. Tarot, zoals je weet, die wordt gebruikt om toekomst te voorspellen. Ik ga nog niks daarover zeggen, over de toekomst voorspellen met tarot. Maar we gaan het in ieder geval gebruiken vandaag om je bewustzijn te ontvouwen. Dat is wat ik dan het leukst vind om het zo te zeggen. Want tarot is die kaarten zijn eigenlijk bewustzijnstaten. Ja, dus we gaan het bewustzijn ontvouwen in plaats van je toekomst te vertellen. Ja? Dus tarot is eigenlijk een boek die niet geschreven is. Dat is, ik denk, een hele goede definitie van tarot. Het is eigenlijk een Bijbel, maar zonder woorden. En als je hebt opgelet mijn eerste les in dit seizoen, had ik over symbolen. Ja? Dus tarot is een en al symbool. Ja? Dus, en dat betekent, daarom had je ook eerst de symbolen moeten weten wat het allemaal inhoudt. Dan heb ik jou een beetje Kabbalah vermeld. Dag Anna, hoe gaat het? Bonocci. Vandaag gaan we natuurlijk met tarot bezig zijn. Het is echt hartstikke leuk. Als je tijd hebt natuurlijk. Als je dan geen voetbal moet kijken. Volgens mij, maar goed. In de volgende seizoen, dus eigenlijk volgend seizoen, gaan we dieper in de verschillende aspecten van tarot. Maar voor nu koppelen we de tarot met de Kabbalah. Okay, want we zijn eigenlijk bezig met Kabbalah. Maar ik vond dit een hele goede transitie naar tarot toe. Ja? Dus je zal ook een prachtige boodschap, verborgen boodschap zien van beide tradities. Dus beide tradities zijn mooie dingen. Dus dit is eigenlijk ook voor mij het bewijs dat al deze tradities met elkaar verbonden zijn. Dus ze komen allemaal uit één bron. Uiteindelijk, als je goed bekijkt, ze zeggen Kabbalah, Abraham heeft het gegeven. Bij de Kenetiërs of de Egyptenaren was dat Tot. Bij de Grieken was het Hermes Trismegistus. Bij de Romeinen was het Mercurius. En het is allemaal dezelfde personages eigenlijk. Maar verschillende culturen hebben verschillende namen voor dezelfde personage. En dat is best wel interessant aan zich. En dus dezelfde personen die zijn, is degene die... En heel veel tradities praten ook over dat er één persoon was. Die is gewoon opeens na de zondvloed is hij opeens gekomen. En kennis gegeven aan het hele cultuur. Aan de hele bevolking. En zodoende is de maatschappij van nul naar alles gegaan. Dus, maar het is dezelfde persoon. Dus uiteindelijk, al deze tradities hebben één kern of één wortelpersoon die dat allemaal, al deze manieren van lesgeven, is anders op basis van de cultuur natuurlijk. Ja? Dus het is wel heel handig om te weten, want anders... Dus daarom, wat ik vandaag ga bespreken, dan ga je zien ook dat echt zo is, uiteindelijk, als je het goed bekijkt. Ja? Uiteindelijk moeten ze allemaal bestuderen, zou ik zeggen. Want tegenwoordig zijn de meeste zijn gecorrumpeerd. Er zijn heel veel onzin dingen die daarbij gekomen zijn, bijvoorbeeld in vrijmetselaar. Rooster Kruisers weet ik heel zeker dat heel vaak ook dingen zeg maar, weggehaald worden, dingen erbij gezet worden die helemaal niet kloppen. En je weet ook, mensen willen natuurlijk macht hebben en posities, vechten voor posities en dergelijke. Dus dan krijg je al deze onzin.
vrijmetselaars ook. Ik bedoel, de hele Illuminati-beweging, dat is eigenlijk een satanische beweging, eigenlijk een hele avers. Dat is dus niet wat men moet zijn. En zo heb je verschillende voorbeelden ook. Want de waarheid eigenlijk is verborgen in al deze traditie. Dus als je een klein beetje van die hebt, want uiteindelijk is er wel een leidraad, is er wel een rode draad in ze allemaal. En eigenlijk, de rode draad is vrijheid of slavernij. Dat is dan de rode draad in al deze tradities. Okay? En ze leren je ook hoe je moet denken. Dat is ook iets dat ik heel erg leuk vind van al deze tradities. De denken, vermogen ontwikkelen. Ja? De titel van vandaag is ook Introductie van de Kabbalistische Tarot. Ik noem het de Kabbalistische Tarot. Ja? Want het is eigenlijk Kabbalah, maar we gebruiken Tarot op de levensboom. Het zelf en het universum geopenbaar in symbolen. Omdat je gaat zien dat de levensboom is een blauwdruk voor de mens als individu. Maar ook van het kosmos, van het universum als geheel. Dus het is hetzelfde. Ja? Dus daarom zeggen ze ook jezelf eerst leren kennen. Dan leer je dan het universum kennen. Maar ook de goden. Bon, dus laten we eerst wat huishoudelijke mededelingen doen. En dan gaan we heel snel beginnen. Ja, even kijken. Sheets erbij pakken. Trouwens, vandaag is ook de laatste dag. Of van dit seizoen in ieder geval. We gaan dan verder volgende week. We gaan dan alleen tarot bespreken de volgende seizoen. Alleen tarot. Dus we gaan met alle kaarten ga ik dan rustig doornemen. En we gaan het gewoon een leuk seizoen, ook volgende seizoen van maken. Weet ik helemaal zeker dat het leuk gaat worden. Maar goed, mijn werk natuurlijk hier te vinden. Ga ik niet zoveel over hebben. Ik zou zeggen, gewoon help mij eventjes. Hier en daar, koop tenminste een kopje koffie voor me. Als je op mijn website gaat, thegreatoneexperience.com. Voor €5 volgens mij kan je al mij helpen om mijn studies en dit werk voor jullie zeg maar mogelijk te maken. Ja, ik verkoop alleen maar één ding op mijn website. Met heel veel pijn heb ik dat gedaan ook eigenlijk. Dat is mijn boek. Ja. Voor de rest is alles op basis van donaties. Dus degenen die mij al hebben geholpen, top, thank you. Mijn dank is groot. Voor de rest, ik wil niks, want deze informatie moet iedereen hebben. Dat vind ik wel. Ja. En zelfs het boek geven zo op die manier, verkopen op die manier, dat doet me al pijn. Maar goed, ik moet wel ergens een inkomsten genereren. En ik denk wel dat in de toekomst in een of andere manier ik ga tenminste het boek loten of iets in die geest. Dus misschien volgende seizoen ga ik dat doen. Ja? Dus laten we even kijken hoe ver ik kom daarmee. Nou, we zijn eigenlijk klaar met Kabbalah. We hebben symbolen, realiteit, God, de mens, de wereld eigenlijk ook allemaal gehad. Wat wij vandaag gaan bespreken, en als we in de kabbalistische termen moeten gaan zetten, is een stukje van de mens en een stukje van de wereld. Dus we gaan allebei doen. Dus de mens en de wereld tegelijk. Oké? Dus, maar voor de rest zijn we eigenlijk al klaar. Tarot, volgend seizoen gaan we de grote arcana, wat ik dan de major arcana noem, of de minor arcana. Het is op zijn Engels hier geschreven. Ja? Ik denk dat ik dan de volgende keer de sheets in het Nederlands ga doen. Dus dan grote arcana en kleine arcana. Heeft niks te maken van dat de ene belangrijker is dan de andere. Het heeft puur te maken met de kennisverhouding. Kosmos, de microkosmos en de macrokosmos. Oké? Dus de macrokosmos zijn de wetten van het universum. Dat heeft te maken met natuurwetten. Het zijn te maken met spirituele wetten. En de microkosmos zijn te maken met de innerlijke wereld. Dus de wereld van binnen. Dus onze staat van zijn. Ja, je kan een keertje, wat ik bedoel daarmee is van bijvoorbeeld, je kan liefde hebben voor je naaste. Dat is één staat van zijn. Maar je kan ook mensen haten. Dat is dan voor ons weer een staat van zijn. En wij kiezen die staten. Wij kunnen zeg maar ermee spelen. In de fysieke wereld is dat mogelijk. Deze dualistische staten die we kunnen aannemen in onszelf. Ja, en ook in de natuur. Oké? Dus als je vragen hebt, kan je meteen vragen. Want die kaarten die roepen heel veel dingen op. Wat ik ga doen volgende seizoen. Ik ga zeker ook heel veel input van jullie hebben. Want we gaan die kaarten bestuderen. En ik wil ook input hebben van jullie. Wat jullie denken over die kaarten. Ik denk dat dat heel leuk zal zijn. Dat is een hele leuke samenspel.
Ja, dus niet vergeten, dit is natuurlijk, als je hier voor het eerst bent, niet hier starten. Ga gewoon vanaf het begin starten. Want dan mis je heel veel informatie in ieder geval. En dan zal je misschien ook heel veel dingen dat ik bespreek niet begrijpen. Leerbaarheid is heel belangrijk voor mij. Rigide twijfels en naïviteit en goedgelovigheid, ben je hier op verkeerde plek. Zou ik dan zeggen van, verspil je tijd niet. Want ik wil mensen hebben met gezonde twijfels. Ja, als je twijfels hebt, gezond twijfels. En een open geest om te leren en te veranderen. Dat is dan eigenlijk de mensen die hier het meest welkom zijn. Want als jij niet open geest hebt en als jij rigide twijfels hebt, et cetera, dan heeft dat geen zin. Dan leer je ook niks. Want dan denk je dat je alles al weet. Dat is helemaal geen zin. Ja, dus ik heb 2 videopodcasts gemaakt voor jullie. Nou, als je tijd hebt, ga er naar kijken, zou ik zeggen. Dit zijn de boeken. Op mijn website zijn ze bij al mijn dingen aanwezig. Bij al de afleveringen aanwezig. Dus ga gewoon lekker kijken. Ga gewoon lekker in je eigen tijd op mijn website zelfs een beetje navigeren als je de tijd hebt. Al mijn podcasts zijn hier op Pika Pika platform beschikbaar. En ga ook hard werken dat ze dan op de Pika Pika webpagina ook in de toekomst beschikbaar maken. En met ook alle bijlagen. Ik denk dat dat ook heel handig zal zijn. En dan kunnen jullie daar ook, als jullie niet op mijn website willen gaan, maar ook bij die van Pika Pika, dan kun je bij Pika Pika mij ook vinden en ook gewoon alles bekijken. Oké? Dus deze dingen zijn allemaal voor leerdoeleinden. Ik zet hem daar beschikbaar. Het is allemaal digitaal. Dus hou dat in de gaten. Nou, reflecties. Carl Jung. Beheersing van de innerlijke wereld met een relatieve minachting van de uiterlijke moet onvermijdelijk leiden tot een grote catastrofe. Beheersing van de uiterlijke wereld met uitsluiting van de innerlijke levert ons over aan de demonische krachten van de laatste. En houdt ons barbaars ondanks alle uiterlijke vormen van cultuur. Dus ik hoop dat je dan hier begrijpt dat Carl Jung refereerde dat op het moment dat je alleen maar het buitenwereld of het buiten belangrijk vindt en het innerlijke zeg maar helemaal verwaarloost, dat dat niet de bedoeling is en andersom ook niet. Dat je dan alleen maar buiten of alleen maar binnen en buiten niks. Dus mensen die zeggen van ik ben alleen maar geestelijk bezig, die zijn niet goed bezig. Dan ben je uit balans. En mensen die zeggen van ja, ik ben echt praktisch, ik kijk alleen maar wat ik kan doen in de wereld, dan ben je ook uit balans. De hele bedoeling van Kabbalah, van Tarot, van al deze tradities, is dat je beide werelden, dus de macrokosmos en de microkosmos, begrijpt en daarmee harmoniseert. Dus de micro met de macro harmoniseert samen. En dat kan alleen maar als je dan de macro begrijpt, maar ook de micro begrijpt. Dus daarom moet beide zijn belangrijk. Oké? Jung, dit is dan ook een mysticus eigenlijk. Hij werkte ook natuurlijk met archetypen en symbolen. Dus hetgene wat ik in het eerste les heb gegeven. Carl Jung was echt iemand die heel erg van genoot om dat te doen. Want hij erkende dat tarot bijvoorbeeld een krachtige hulpmiddel is voor zelfontdekking en zelfbeheersing. Dat is het hele doel van het tarot. Ja? Zelfontdekking en zelfbeheersing. Ja? De focus van de tarot dus is de beheersing van het zelf en niet een ander. Dus het is dus beter dat jij begrijpt wat de tarot allemaal inhoudt. Ja. Oké? Dus ik hoop dat het duidelijk is. Dat de tarot is om jezelf te ontdekken. Wat heel veel mensen problemen mee hebben is van hoe kan ik mezelf kennen? Hoe kan ik mezelf begrijpen? De tarot geeft je daar houvast. Die geeft je daar de tools om dat te doen. Ja? Daarom vind ik de tarot ook. Je kan de tarot ook niet bestuderen zonder, je kan de tarot niet bestuderen zonder Kabbalah. Ik zou de allebei samen tegelijkertijd bestuderen. Oké? Dus, we gaan nu starten. We hebben natuurlijk niet echt over de Aad gehad. Want de Aad is eigenlijk geen Sefirot. Als we praten over de Sefirot, dan, als we dan de levensboom bestuderen, de kabbalistische levensboom,
Dan heb je daar zeg maar 10 Sefirot. En er is eentje, dat noemen ze dan Da'at. Dat betekent gnosis. Dat is omdat, hij is geen Sefirot, omdat de rabbis die zeggen dat dat de essentie is van de boom. Dus met andere woorden, de wortel. De plek waaruit de boom groeit. Oké, ik heb genoeg voorbeelden gegeven vorige lessen. Maar dat is de plek waar de boom groeit. Dat is de plek waar alles vandaan komt. Dus in totaal heb je 11 bolletjes. 11 bolletjes op de levensboom. In totaal. Maar elke rabbi, elke serieuze rabbi dan in ieder geval, die zal jij vertellen dat er 10 zijn. Ook al zie je 11. Ze hebben een hele duidelijke uitspraak. Ik kreeg dat in ieder geval helemaal gehamerd in mijn hoofd. Zeggen ze continu, er zijn 10 Sefirot, Glenn. Geen 11, maar ook geen 9. Want wat doen heel veel studenten, vooral de potentiële student, die haalt keter weg. Dus de meest bovenste bolletje halen ze weg. Want dat is dan natuurlijk waaruit alles komt. Zeg maar, uit die keter komt zeg maar al die andere 9 bolletjes. Dus ze hebben de tendens om te zeggen, we hebben 9 bolletjes. Maar de rabbis die zeggen tegen mij, of die zeggen continu van, er zijn geen 9, maar ook niet 11, maar 10. Nou, als je 9, 11 hoort, dan weet je al, 9/11, dat was een hele schokkend gebeurtenis in Amerika, de 9/11. Toen ik dat zag, ik was natuurlijk een student van het occultisme, ik zelf als een beginnende student begreep dat iets niet goed was daar. 9/11, ik was ook met Kabbalah bezig. Toen zei ik, wacht even, dat is wat de meesters altijd zeiden. Geen 9, maar ook geen 11. Dus als je 9/11 gebruikt, en dan samen op die manier, dat is een duidelijke, wat ze dan noemen, een verwijzing naar de kalop, of de klipot. Dat is dan eigenlijk wat de duistere occultisten gebruiken om de disbalans te genereren en disbalans te behouden. Dus, maar goed, de da'at dus is heel belangrijk. Het is niet echt, zeg maar, een sefirot. In werkelijkheid zijn er dus 2 fundamentele levensbomen voor ons. We hebben natuurlijk de macrokosmische boom en de microkosmische boom. De microkosmische boom bespreekt de kwaliteit van de zelf. Die vertegenwoordigt de kwaliteit van. Dus als je de sefirot bekijkt, de bolletjes bekijkt, dat is dan vertegenwoordigt de kwaliteiten van de zelf. Ja, van de zelf. De macrokosmos, de macrokosmische boom, ik moet het goed uitspreken, die zijn de kwaliteiten van het universum. Ja, die vertegenwoordigt dat. Ja. Dus wat we gaan doen, en ik ga het heel rustig doen. Wat we gaan doen is, ik zal dan de grote arcana kaarten in 2 stapels delen. Alleen maar de grote arcana. Dus de 22 kaarten zijn dat. Ja. Die ga ik in 2 splitsen. Ja. Ik ga 11 voor de voor de macrokosmos en 11 voor de microkosmos. Ja. De microkosmos verwijst naar ons zelf als mens. De macrokosmos verwijst naar de natuur, de natuurwetten en het universum in het algemeen. Ja? Dus ik ga 11. Trouwens, dit wil ik ook zeggen. 11. Voor degenen die dan zeg maar dit erkennen. Ik bedoel, toen ik bezig was met het, wat we noemen dan wakker worden. Kreeg ik dit nummer overal. Ik weet niet of jullie dezelfde ervaring hebben. Maar ik was helemaal mee dood gegooid. Letterlijk. Nog steeds. Maar nu krijg ik ook verschillende varianten van. Maar 11 is ook mijn favoriete trouwens. Maar ik werd helemaal mee bestormd. En ik denk dat het algemeen akkoord is bij de meeste mensen. Hoop ik dan in ieder geval. En dit is mijn eigen opinie. Dat een roeping is om ook naar buiten te komen met het
met dit werk. Ja? De meeste meesters of de meeste mensen die lessen geven, die hebben dezelfde ervaring. Ja? Dus het is in principe een algemeen bekend verhaal bij de meeste mensen die in het occulte les geven. Dat wanneer ze dan dit nummer krijgen, lijkt het een beetje op een nummer die je roept. Nummer 1 sowieso betekent eenheid. Ja, dat betekent keter eigenlijk. Dat is waar alles vandaan komt. Dus dat is dan de roeping van de Vader zelf. Die roept jou om het goede werk te gaan doen, zeg maar. Het werk van vrijheid. Oké? Het pad van de dwaas. Dit is dus het pad die we allemaal moeten gaan volgen. Want het lijkt een beetje op het pad van de zon. Die hebben we al gehad als bonus. Ja? Ik vraag me af hoeveel mensen zeg maar, op dit manier het bestuderen. Wat ik dan nu ga doen. Ja? We gaan uitleggen hoe iemand met een laag bewustzijn, die niets weet, in de boom kan klimmen en een ware meester kan worden. Dat is wat Tarot in staat is, om jou een ware meester te maken. We gaan dus, ik ga dat hier zeggen, dit is dan de dwaas. Ja? Die gaan we zetten in de positie van de Ad. De Ad betekent kennis. Ja? Dat is dan geen echte Sephiroth, maar het zit wel op het leven des booms, of de boom des leven. Het is dan dus de kennis van het zelf. Dus we gaan nu de pad van het dwaas, is dan de microcosmische verhaal van de Tarot. Ja? Dus we gaan de eerste 11 kaarten gaan we dan gaan kijken. Ja? De dwaaskaart, ik heb vorige week al gezegd, in het Engels heet het de Fool. Maar de Fool klinkt, het was vroeger de Soul. En dat klank ging over naar de Fool uiteindelijk. Dus het heeft te maken met de ziel. Je ziet het ook. Ik ga niet te veel zeggen hierover. Ik heb heel veel te zeggen hierover zelfs. Maar ik ga nu niet te veel zeggen hierover. Ja? Maar je ziet wel, het is iemand die bijna uit de berg valt. Ja? Omdat hij niet oplet of dat hij dan gewoon een avontuurtje wil gaan beleven. Ja? Dit is dus het ziel die zijn huis verlaat op reis naar zelfontdekking. Dat is het eigenlijk. Dit is dan het kaart van de dwaas. En je ziet ook, de tarot begint met het kaart nummer 0, niet met 1. Hij begint met 0. Ja? Want, en het is ook voor een reden. Maar zijn wel 22, dus het gaat van 0 tot 21. Ga ik straks ook een beetje meer erover hebben. Ja? Sorry. Dus ik zet zelf de kaart op deze manier. Maar wat we gaan doen, is we beginnen bij Malkut en dan gaan we omhoog. En dat dus betekent dat we vanuit rechts naar links gaan. Dus je ziet daar. Trouwens, ik heb vorige week de pad geschreven. Maar ik ben erop geattendeerd dat het pad is. Ik ben Antilliaan mensen, dus zo nu en dan het en de. Ik heb ook heel vaak gezegd, de en het woorden. Dat is niet het geval hier. Ik doe mijn best natuurlijk om de taal zo goed mogelijk te spreken en ook te schrijven. Maar de concepten moet je begrijpen. Want daar gaat het eigenlijk om. En dat is het transformerende concept. Dat is het transformerende component van alles. Ja, dus de taal is natuurlijk een hulpmiddel. Ik begrijp dat ook. Dus ik doe mijn best. Ja, maar het is nu goed. Hopelijk het pad van de dwaas. Ja. Dus dan zie je dat. Ik zet hem in de positie van de aard. Want dit is dan de kennis. Wat het nou zegt is. Dit is de kennis van de zelf. Dat is eigenlijk wat hier staat. Dit is dan de kennis van de zelf. En we beginnen van rechts naar links. Ja. We gaan eerst, de eerste kaart die we krijgen is dan het Raad van Fortuin. Het Raad van Fortuin is in de positie van Malkut. Ja. Dit betekent dat we zijn onderworpen aan karma. Wat we dan karma noemen. Oorzaak en gevolg. Als je goed bekijkt, de kaart zelf is een wiel. En ik ga je ziet daar 4, eigenlijk meerdere wezens zelf erop. En je ziet daar ook een jackal. De jackal is daar. Zo'n duiveltje, het lijkt op een duiveltje. Je ziet natuurlijk de zodiac kruis. En de kruis van de zodiac. En de kosmische kruis zelfs, kan je zeggen. Allebei zie je daar. Dus de twee typen kruisen daar zie je daar voorkomen. Maar het Raad van Fortuin, deze kaart betekent de kaart van de wet. Dat iedereen onderworpen is aan de wet. Aan de wet. Niet Nederlands wet. Niet de mensgemaakte wet. En de wet bedoel ik de wetten van de natuur. De wetten van de creator zelf.
Niet de neppe wetten, de echte wetten. Oké? Deze wetten zijn gemaakt om ons richting te geven. En als je goed kijkt, staat ook daarop Tarot. Maar ook, als je het andersom leest, Torah. Ja? En Torah betekent wet. Ja? Er zijn ook andere dingen die ik later ga bespreken. Maar nu gaan we het niet over hebben. Maar de wet is hier het geval. Ja? Dus als je dan goed bekijkt. De persoon de dwaas die start. En die is onderworpen. Dit is het verhaal. De dwaas bij zijn start. Dus bij je geboorte kan je zeggen. Word je geboren en je bent onderworpen aan deze wetten. Deze wetten die zijn jouw baas. Zijn jouw meester. Ja? Ik heb het daar. Zie je daar? Ik heb het omcirkeld. Die zijn dan zeg maar jouw baas. Ja? De linkerpad. Dus dat is dan beneden in dit geval. Want ik heb de boom. Die moet rechtop staan. Ik heb het aan de zijkant gezet. Zodat hij dan de hele scherm kan gebruiken. Ja? Maar dus de linkerkant van dit boom is beneden. En de rechterkant is boven. Ja? De linkerpad. Dus de linkerkant. Ja, vertegenwoordigt de passieve kwaliteiten van de dwaas. Van jou dus. Of van dezelf. En het rechterpad. Dus boven. Vertegenwoordigt de actieve kwaliteiten. Ja, van de dwaas. Zoals we zullen zien binnenkort. Ja? Dus. We beginnen bij de Raad van Fortuin. Dat is dan, je bent onderworpen aan de wet. Ja, natuurwetten. Dan heb je dan de kluizenaar. Dat is dan deze meneertje hier. Je ziet heel duidelijk ook, het is iemand die zoekt. Dat is degene, ja, die naar waarheid zoekt. Ja, het licht is, wanneer er waarheid verwezen wordt in dit soort tradities, het licht wordt altijd gegeven als symbool. Het licht is, want op het moment dat je je ogen open doet, dan krijg je licht. Ja? Dan ga je begrijpen. Als je iets begrijpt, oh ja, dan gaat er een lampje branden, zeggen ze altijd, toch? Daar komt het eigenlijk vandaan ook. Dus het licht is altijd een symbool van kennis, begrijpen, waarheid. Ja? Dus uit het donker komen. Dus dan zie je daar ook, hij is een oude mannetje en hij heeft een donkere kleren aan, dus hij begrijpt ook wel van, ik ben er nog niet, dus ik moet de zoektocht starten. Je ziet dat ook, hè? Hij heeft dan, zeg maar, zit op het plek van je soort. Het is de wilskracht cultiveren om waarheid te gaan zoeken. Dus ik ben geboren en de wet is mijn baas. En nu, de stap is van, ik moet dan gaan zoeken nu. Ik moet dan waarheid gaan zoeken. Ja, ik moet gaan begrijpen, wat doe ik hier? Wie ben ik? Wat is mijn relatie naar de natuur toe? Wat is mijn relatie naar de God toe? Wat is mijn relatie naar de ander toe? Hoe moet ik dan met elkaar omgaan? Het komt niet uit de lucht vallen zomaar. Ja? Het is iets dat je moet gaan creëren in je. Ja? Dit is wat ik bedoel ook in Kabbalah, dat op een gegeven moment, als je dan een huisje, boompje, beestje hebt, ja, dat ging allemaal automatisch. Op een gegeven moment moet je besluiten de waarheid te zoeken. En besluiten jezelf aanpassen. En het moet een bewuste keuze zijn. En het kan niet automatisch gebeuren. Dus mensen die zeggen van ja, ik ben geboren moreel of whatever. Of ik denk dat ze dan door niks te doen moreel kunnen zijn. Die hebben het heel erg mis. Bon? Dus hou dat in de gaten. Dit is dan zeg maar de plek van Yesod. En Yesod betekent ook de basis. Ja, de basisprincipelen. Ja, de zoektocht naar de basisprincipelen. Oké? Daarna gaan we naar mijn favoriete. Deze kaart is een beetje een unieke kaart. Omdat hij is in sommige decks, ik weet niet hoe dat, stapels. In sommige stapels is die als nummer 11. Ja, en hij neemt dan de plek van gerechtigheid. De kaart van gerechtigheid. Ja, omdat sommige occultisten of sommige mysticus die denken dat deze kaart, dat is dan de kaart van moed, die moet aan de top zijn van de boom. Dat wij allemaal, dit is het geval van nu. Want mensen zijn niet moedig genoeg om voor waarheid te staan. En dat begrijp ik ook wel. Aleister Crowley heeft dat ook daar gezet. Die heeft het ook omgeswitcht. Dus de 8 en 11 zijn geswitcht. Ja. Sommige van de stapels, tarotstapels, die doen dit. Maar nu begrijp je het waarom. Omdat ze zeggen dat moed de
de koning is. Moed is de koning. En in mijn optiek is moed niet de koning. De gerechtigheidskaart is de koning. Die vertegenwoordigt de natuurwet zelf. Die is de koning. Die is de echte koning van de hele wereld. Van de hele creatie zelf. Ja? Dus we kunnen de gerechtigheidskaart niet onttronen. Ja? Maar ik begrijp wel de reden waarom ze dat hebben gedaan. En het is ook waarschijnlijk belangrijk om dat te weten. In de volgende seizoen gaan we rustiger hierover hebben. Want hier hebben we Leo en Virgo tegelijk. Zie je ook dat de vrouw, de leeuw, onder bedwang. En dan niet te vergeten dat de leeuw ook de slang is. Ja? Wat ze dan de kundalini noemen of weet ik veel allemaal. Maar in ieder geval, in dit geval, dit kaart is de kaart van moedigheid. Moedig. Het moed ontwikkelen. Dus de volgende stap, nadat je dan waarheid gaat zoeken, moet je dan moedig worden. Je moet moed cultiveren. En je ziet, moed is een passieve kwaliteit. Het is intern. Ja? Wat er daarna volgt, dat is iets dat actief is. Ja? Dus dit is dan moedig zijn om waarheid te blijven zoeken. En om de waarheid voor ogen te zien. En jezelf, wat ik dan noem, dan de schaduwwerk te verrichten op jezelf. De schaduwwerk is van jouw donkere kanten van jezelf. Daar moet je aan gaan werken. Ja? Als je kromme ideeën hebt. Je moet daar bewust van worden en zeggen van ik ga daar bewust mee aan de slag. Oké? Dus de volgende kaart is de zegelwagen. Dus deze kaart. Hele mooie kaart, ergens nummer 7. Dat is ook een kaart van balans. Ga ik nu niet over hebben, want ik heb er zoveel erover te zeggen eigenlijk. Maar je ziet daar eigenlijk, dit is de kaart van persoonlijkheid. Dus op het moment dat je deze kwaliteiten in je hebt, bijvoorbeeld als jij een persoon bent van je woord, dus ik probeer altijd een man te zijn van mijn woorden. Ja? Dus dat is dan wat ik dan heb gecreëerd als persoonlijkheid in mij. Ja? Dus alles wat ik doe, zorg ik ervoor dat ik dan heel voorzichtig ben met wat ik afspreek. Want wat ik afspreek, dat is dan natuurlijk, staat vast. Voor mij in ieder geval. Ja? Dus ik probeer dan dat is een goddelijke kwaliteit. Ja? En die kan iedereen ook cultiveren en ook doen. Ja? Dus je kan zeggen van want je hebt niks anders in deze wereld. Je hebt alleen maar je woord als het ware. Ja? En dit is een kaart die verwijst naar al deze kwaliteiten die jij hebt aan jezelf je kan zeggen aangepraat of ontwikkeld in je. Dit is persoonlijkheid. Maar in dit context, ja, moet je het zien dat het wilskracht. Ja? Dus dit is eigenlijk de betekenis van deze kracht, de wilskracht. Dus eerst de moed cultiveren, dan de wilskracht om actie te ondernemen. Want je moet actie ondernemen. Ik had een keertje met een shaman gesproken. En de enige wat deze traditie, de shamanistische traditie, hun continu leert, dus deze Indianen eigenlijk, zeggen ze altijd van, iedereen kan iets doen. Al is het maar een boom planten. Ja? Iedereen kan iets doen, iets goeds doen. En je doet het met hetgene wat je nu hebt. Zo start je. Ja? Je gaat niet zeggen van, ja, ik ga wachten tot ik 1 miljoen heb en dan ga ik dan iets goeds doen. Nee, zo werkt het niet. Je moet het doen met het klein beetje die je hebt, want als je met een klein beetje trouw bent, dan ben je met een grote ook trouw. Oké? Dus actie is een heel belangrijk concept in al deze traditie. En shamanistische traditie is een van de eerste tradities. Dus als ik bij deze shaman, ik was helemaal onder de indruk dat ze continu zeggen van actie, actie, actie. Je moet iets doen. Ja? Je kan niet de hele bomen van de bos weghalen en denken dat het allemaal goed komt. Ja? Dus het vraagt van ons heel veel werk. Klopt. Ja? En die zetten we ook op de positie van Netzach. Ja? Dat is de positie van Netzach. De krachtkaart, dus met die vrouw, met die leeuw, is Hod. Op de positie van Hod. En deze is op Netzach. Eerstvolgende is dan het geliefde. We hebben hier dan de geliefden. Ik heb ook heel veel hierover te zeggen. Dat is nummer 8.
nummer 6. De geliefde, dan zie je daar een man en een vrouw staan, dat verwijst ook naar het hart. Liefde. Ja, dus we moeten dan liefde, ja, cultiveren. Het is allemaal zo consistent allemaal, mensen. Zie je, dat is aan de plek van Tefiret. Tefiret is groen. In de Oosterse wereld is dat de chakra, de hart chakra positie. Het is zo consistent, het is allemaal niet Benochi Jadira, Benochi. Het is allemaal zo consistent, jongen. Het is echt, ik verbaas me elke keer, weer een keer op keer, hoe dit allemaal verweven is. Hè? Want ik praat nu over Oosterse traditie, dat is de hartchakra. In de Kabbalistische traditie is het dan meer een westerse traditie. Is dat dan de Tefiret-positie, dat is dan de hartchakra. De plek van de Christus ook, zeggen ze. Want wat wij moeten cultiveren als mensheid en als individu is liefde voor elkaar. Als je elkaar lief hebt, dan ga je niet elkaar stelen. Dan ga je niet eens dat bijvoorbeeld Belastingdienst zonder toestemming van jou jouw geld steelt. Want het is stelen. Als je dat nog niet hebt begrepen, dan ben je nog niet wakker. Ja? Dus het stelen is niet toegestaan. En als je elkaar lief hebt, dan steel je niet van niemand. Snap je? Dus dat is dan de reden waarom ze zeggen altijd dat er meer moed moet zijn tussen de mensen. Mensen moeten meer gaan staan voor de waarheid. Ja, niet eens hun rechten. Je moet doen niet wat jou uitkomt. Je moet hetgene doen wat juist is om te doen. Ja? Dus geliefde, die komt op de positie van het hart. Want als we kunnen natuurlijk de mens, als je die twee pilaren ziet, dat is dan de armen van een mens. Ja? En dan heb je dan zeg maar de Tefiret op de positie van het hartchakra. Dus je kan dan de levensboom portretteren op een mens leven. Of een mens lichaam, sorry. Dat heb ik gedaan in een van de eerste 3 afleveringen heb ik dat gedaan. In aflevering 1 van dit seizoen natuurlijk, seizoen 3. Aflevering 2, 3 of 4 volgens mij heb ik dat gedaan. Dan zie je dan de poppetjes daar staan, als je goed kijkt. En dan zie je dan zeg maar dit levensboom erop geportretteerd. Ja? Dus dan kan je dan de geliefde op de hartchakra plaatsen. Op de hartchakra, de groene plek. Daarom heb ik het hier ook als groen daar gekleurd. Zie je dat? Ja. Goed kijken dat alle andere krachten, al het andere, hetgene wat je dan ontwikkelt in jezelf, die komt uit dit positie. Zie je dat? Dit is de enige die directe verbinding heeft met allemaal. Directe verbinding met al die andere krachten. Oké? Dus, want dat is het centrum van intelligentie ook, zeggen ze heel vaak. Ja? Want je moet naar je hart luisteren. Oké? Dus, maar het hart is, zoals je hier ziet, voor ons tenminste een heel belangrijke, niet alleen maar de fysieke hart, maar ook de geestelijke hart. Ja? Dit is de positie van de Tefiret. Daarna gaan we naar de hoge priester. Ja? De hoge priester, die is dan de plek van verandering. Ben je dan bereid om te veranderen? Ja? Wil je veranderen? Dat is dan wat de hoge priester vertegenwoordigt. Dit is de kaart van religie. Gebura. Ja? Zie je daar 2, heeft ook te maken met het heeft te maken met de innerlijke wereld, het innerlijke, meditatie, etc. Ja? Dus het heeft te maken met de zelfreflectie. Wil ik veranderen? Heb jij dan fouten gezien in je? Wil je dan echt veranderen? Dan zie je dan 2, ik noem ze dan eigenlijk pastoren. Die zijn, dit is eigenlijk de bishop, de bisschop. Ja, ze noemen het, in het Nederlands hebben ze deze kaart vertaald naar hoge priester. Maar het is eigenlijk de bisschop. En de bisschop die zit boven andere pastoren eigenlijk. Ja? En die zitten daar genield, zeg maar. Het is een Engels woord. Ze zitten op hun knieën. Ja? En ze zitten natuurlijk in de genade van de bisschop, kan je zeggen. Zo'n positie zie ik ze ook daar. Ja? En de bisschop, dit vertegenwoordigt religie. Ja?
Maar het heeft te maken met het interne geloofssysteem. Ben je dan bereid om het interne geloofssysteem te veranderen? Hier wijst dit kaart daarnaar. Ja? En het zit op de positie van Gebura. Gebura is strengheid. Ja? Ben je streng genoeg om zelfreflectie te doen aan jezelf? Ja? Ik ben soms, zeg ik wel heel vaak, ik ben genadeloos met mezelf. Wat dat betreft. Want ik moet veranderen. Ik moet ook heel veel dingen aanpassen van mijn eigen karakter, van mijn eigen zijn. Ja? Maar we moeten elkaar de ruimte geven, dus dat betekent dat wij elkaar niet tot slaaf moeten maken. Want dan kan ik aan mezelf niet werken, nee. En jij ook niet. Ja? Dus dan moet je ook niet deel maken van dit slaafsysteem. Dan moet je dan zo snel mogelijk ervan af. Er zijn heel veel manieren tegenwoordig, door technologie sowieso. Ja? Die zit dan daar in het positie van Gebura. Ja? Daarna komen we bij de keizer. De keizer is... is het goed? Ja, komen we bij de keizer. Dan komen we bij de keizer. De keizer verwijst ook naar Aries. Dan zie je daar de horentjes daar. Ja, die is de mannelijke... Dit is de mannelijke energie, sowieso. Maar die vertegenwoordigt heel erg duidelijk de regering. Oké? Dit lijkt op een koning zelfs, op zijn troon. Heel duidelijk. Dit vertegenwoordigt Gebula. Ja? Maar dit is dan... De eerste, de hoge priester is vertegenwoordigt de interne werk op jezelf. En de keizer vertegenwoordigt de externe werk. Ja? Dus min of meer het goede woord spreken. Het woord van waarheid spreken. Externe werk. Het politiek. Dus de invloed die jij gaat uitoefenen op de wereld. Op basis van waarheid natuurlijk. Je kan het ook doen op basis van leugens. Wat ze doen continu met regeringen tussendoor. Trouwens, deze dingen kunnen een positieve kant hebben en ook een negatieve kant. Ja? Keizer zijn is niet een probleem. Hoor. Het probleem is een persoon die buiten keizer wil zijn. Ja? Of een buitenregeerder wil zijn. Innerlijke regeerders is geen probleem. Innerlijke regering is geen probleem. Dat noemen ze dan zelfcontrole, zelfbeheersing. Dat is geen probleem. Ja? Buiten dit verhaal doen, dat is een groot probleem. Dat is slavernij. Oké? Slavernij is de positie, het moment waarop anderen jouw keuzes van jou weghalen. Slavernij heeft niks te maken met blank en zwart alleen. Het is één manifestatie van verschillende manieren van slavernij. Oké? Dus dit is aan de keizer. Hier begrijp ik duidelijk. Dit is dan zeg maar het uiterlijke invloed uitoefenen met de waarheid. Dus de waarheid spreken. Ja? Daarvoor heb je moed nodig, wilskracht, al hetgeen die er daarvoor kwam. Dus al deze dingen heb je nodig om de volgende stap te doen. Ja? Eerst ga je naar waarheid zoeken. Dat is dan de kluizenaar. De kracht. De moed cultiveren. Dan, de volgende stap is dan wilskracht. Om te gaan werken intern. En dan vervolgens dezelfde wilskracht om te gaan werken extern. Dat is dan de keizer. Okay? Daarna komen we dan op de keizerin. Op de positie van Bina. Hier begrijp je natuurlijk duidelijk waarom je het grote werk aan jezelf moet doen. Dus aan jezelf. Dit is dan de Kundalini, wat ik dan noem de Kundalini die zwanger is geworden met zuivere gedachten. Hier begin je wel te begrijpen. Hier is dan de plek van, nu begrijp ik waarom ik aan mezelf moet werken. En ik begrijp ook waarom ik anderen moet helpen om aan zichzelf te werken. Want we kunnen het niet doen alleen. We moeten het met z'n allen doen. Ja? Ook al ben ik boos op de mensen die zich laten manipuleren en eigenlijk laten voor de gek houden door al deze instanties. We hebben elkaar nodig uiteindelijk, toch wel. Dus, maar er is wel op een gegeven moment een punt dat het allemaal gaat stoppen. Dus dat ga ik ook zo direct laten zien met het macrokosmisch verhaal. Maar nu zijn we met een microkosmisch. Dus hier begrijp je tenminste van, ik moet intern echt gaan veranderen. Je moet het doen, want dat is deel van jouw eigen evolutie. En bij uitbreiding ook de evolutie van de mensheid. Dus jouw deel
is altijd welkom. Ja? En het is ook hartstikke nodig. Maar de keizerin is hier zwanger. Het verwijst ook naar de maan. Dit is verwijst naar de Venus eigenlijk. Niet eens naar de maan. En Anna, pratend over Venus. Kan je nog herinneren dat wij hadden over Venus en de maan? Deze vrouw, dat is Venus. Je ziet ook heel duidelijk daar de teken van Venus daar bij het hartje daar op de grond. Ja? Dus dat betekent ook groei. Dus ook nummer 3. Nummer 3 betekent groei in de numerologie. En zij verwijst ook naar haar buik. Dus hij heeft daar een soort van staafje. En die staaf verwijst ook naar zijn buikje. Naar haar buik, sorry. Ja? Dus, maar ik ga niks hierover zeggen. Maar, want ik heb ook heel veel te zeggen over de keizerin hoor. Maar de keizerin is de zwangere vrouw. Het is eigenlijk Maria die bezwangerd is met de zuivere gedachte van de Vader. De zuivere gedachte van de Vader is de wil van de Vader. De wil van de Vader is creatie. Want dat heeft hij dan gewild. Omdat hij dat heeft gewild, heeft hij dat gemaakt. Dus hij heeft het gemaakt, zodat wij een goede huisvader, een huisvrouw kunnen zijn van hetgene dat gemaakt is. Dus dat betekent, we gaan niet het water vervuilen. We gaan zo min mogelijk schade toedienen aan hetgene wat hij wil. Snap je dat, hoe het werkt? Dus dit is hoe we ons gedrag moeten gaan aanpassen. Ik bedoel, de shaman, in dit geval, ik heb met een stam gesproken, de shaman eigenlijk noemen ze dan de taita. Ja? Die verwijst hier aan continu. Dat wij in de westerse werelden, ze noemen ons ook trouwens de kleine broertje. Heel raar. Wij zijn degene die dan geëvolutioneerd zijn, zogenaamd. We hebben al deze technologieën. Ja? Hun hebben minder technologieën, maar ze leven beter met de natuur. Het is een soort afspraak die ze maken. Dus ze zeggen ook, terreinen moet je niet verkopen. Terreinen zijn dingen die je uiteindelijk, iedereen heeft recht op een stuk terrein. Want terrein is niks zonder mens. En mens is niks zonder terrein. Dus op het moment dat je dan de slavenstructuur op loslaat, iedereen heeft toch een terrein nodig om een huisje te krijgen, om ergens een plek te krijgen, zodat ze aan zichzelf kunnen werken. En als je dat per definitie bij geboorte al van hun weghaalt, dat ze dan eerst een slaafwerk moeten verrichten, voordat ze dan iets kunnen krijgen, ja, dan ben je eigenlijk al verkeerd bezig. Dat stagneren eigenlijk de mensheid in de karmische wiel. Want wij evolutioneren niet. We denken nog steeds dat we deze dingen nodig hebben. Ik praat over regering, religie en geld. Om leven in stand te houden. Dat is allemaal bullcrap. Deze dingen bestaan pas misschien 2000 jaar. Ja? Mensheid bestaat honderdduizenden jaren. Ja? Dus deze dingen zijn machtsstructuren. En die moeten uiteindelijk weg. En ik weet niet hoe vaak ik dat moet zeggen. En ik zeg het rustig, ik zeg het boos, ik zeg het in liefde, ik zeg het op alle soorten manieren. Ze moeten weg. En ik ga je vertellen ook waarom, zo direct. Ja? Dus de keizerin is, nu is de tijd om te helpen. Ja? Sorry, de keizerin is in de positie van Bina, van begrijpen. Nu begrijp je hoe het werkt. Ja? Zwangerheid. Dus ze zit daar ook in de positie van Bina. Daarna krijgen we dan de hoge priesteres. Anna, dit is dan zeg maar de maan. Je ziet ook dan de maan op haar hoofd daar. Dit is dan de maan, en ook op haar voet. Ze strapt ook een halve maan daar. Zie je dat ook daar? Dit refereert letterlijk naar de maan. Dus de maan refereert naar de vrouwelijke energie. Maar laten we teruggaan. De keizerin verwijst naar Venus. Dus de maan en Venus, daarom was er een soort van, niet een verwarring, maar je zei van, maar ik dacht dat het Venus was. Toen zei ik, nee. Of dat het de maan was. Ik zei, nee, dat is Venus. Of andersom was het. Maar eigenlijk zijn die twee hetzelfde. Ja? Oh, oké, nou, gefeliciteerd. Portugal heeft gewonnen, zegt ze. Maar de maan is in principe de Venus ook. Maar de maan vertegenwoordigt de vrouw maagd. Sorry. Vertegenwoordigt de vrouw maagd, deze. En de keizerin vertegenwoordigt de vrouw zwanger. Maar het zijn hetzelfde. Dit is dan de Kundalini-energie, of wat ze noemen dan de Shekinah,
wat ze dan noemen ook de Heilige Geest, wat ze dan noemen, er zijn verschillende namen voor. Ja? Dit is dan zeg maar de kracht, de creatieve kracht die nog geen vorm heeft. En die vorm krijgt hij van ons gedachten. Ja? Ogo dan daarmee. Ja? Hier begin je alleen in wijsheid te handelen zelfs. Ja? Het is wat je doet met wat je weet. Dus zelf ook. Ja? Weten alleen is niks waard. Dat zeg ik altijd. En dan zie je daar ook, zij houdt dan de Torah. Dan zie je ook, als je goed kijkt, kan je lezen, Torah. Niet tarot, Torah. Dat is een andersom lezen, Torah. Torah betekent de wet. Zie je zo'n scroll van de wet. Want hij is de houder van de wet. Of zij. Ja? Dat is dan de natuurwet. Nu ga jij in wijsheid handelen. Dus alles wat je doet, ga je eerst vragen, is dat volgens de natuurwet? Is dat volgens de natuurwet? En dan de laatste, en dit is ook in de positie van Chokma. Chokma is dan wijsheid. Dus een actie ook. Dus actie met wat je doet, met wat je weet. Ja? Zo zie je ook, hè, de bovenste gedeelte, dus deze hoge priesteres, de keizer en de zegenwagen, zijn allemaal dingen die je extern doet. En de andere beneden zijn allemaal dingen die intern gebeuren. Oké? Dus, en dan de laatste, dus de magier, die zit op de positie van Keter. Ja? Dit is waar we naar de hoogste kennis van bewustzijn gaan. Ze zeggen ook, je ziet ook daar, de slang om zijn heupen daar. Op de heupen van de magier. Dat is dan de kundalini. Hij heeft dan de kundalini als zijn kracht. En hij of zij heeft dan heerschappij over de elementen. Dat zie je dan op tafel daar. De kelk. Zie je dan de munt. Zie je dan de zwaard. En dan zie je dan de wand. Dat is dan de baston. Oké, dan zie je dan daarop. Dit zijn allemaal vertegenwoordigde elementen. Oké, de munt, als we dan bekijken in terminologieën van interne kwaliteiten. De munt betekent wat je doet met wat je hebt. Ja, het is dan resources, dat zijn hetgene wat je hebt. De zwaard vertegenwoordigt logica. Dat is dan je capaciteit om te begrijpen. De kap vertegenwoordigt creativiteit, hoe creatief ben je. En de wand, dus de baston, vertegenwoordigt de wilskracht. Ja, dus je ziet dan al deze componenten weer terugkomen tot één geheel in de levensboom. Helemaal in de positie van Keter. Dus al deze losse kwaliteiten, die komen uiteindelijk in de magier terecht. Oké? Deze mooie, prachtige kwaliteiten. Moed, wilskracht, capaciteit om patronen, logica te denken. Capaciteit om creatief te zijn. Ja? Dit zijn de dingen waar je aan moet werken. In jezelf. Zie je? Het pad van de dwaas. Nu gaan we hetzelfde doen. Je ziet ook hier trouwens dat dus de dwaas moet uiteindelijk de meester worden, de magier worden. Wat ze ook noemen de magi. Of de drie wijzen. In de Bijbel praten ze over de drie wijzen. Ja? Ze verwijzen naar de magi. Dit is dan de magi, de magier. Ja? Je ziet ook, hij heeft een soort staf in de hemel. Ja? Hij heeft een staf in de hemel en zijn vinger op aarde. Dat verwijst, ik heb mijn hoofd in de hemel. Dan zie je ook een 8 daarboven. Een 8 over zijn hoofd. Trouwens, de krachtkaart heeft dezelfde ook op zijn hoofd. De infinity teken. Ja? Dat is dan de 8. De nummer 8, gewoon letterlijk. Ja, dat is het infinity teken. Dat is ook het teken van God. Ja? Het is het teken van goddelijkheid in ieder geval. Van eeuwigheid. Dus de magier heeft zijn hoofd in de hemelen, maar zijn voeten zitten op aarde. Hij is een praktisch persoon. Ja, hij zweeft niet te veel. Wat heel veel mensen doen, als ze dan de spirituele pad betreden, zweven ze heel vaak ook heel veel. Je moet met de voet op de grond blijven. Je moet praktisch zijn met spirituele wetten. Want geestelijke wereld is fysieke wereld. De fysieke wereld is de conclusie van de geestelijke wereld. Dus al deze geestelijke werelden, zoals ik het al eerder heb uitgelegd, die nemen dan de conclusie in de mens. Ja? Dus daardoor kan je ook contact hebben met al deze krachten. Ja? En de magie verwijst ook aan degene die in staat is deze elementen te beheersen. Het is dan jouw cadeautje.
eenmaal je moreel bent en je hebt deze kwaliteiten allemaal bereikt, de cadeau van de hogere werelden is heerschappij over deze elementen. Oké? Dus nu gaan we de wereld van het pad van de wereld kijken. Gaan we hetzelfde doen met de eerstvolgende stapel. De 11 andere stapel die over zijn in de grote arcana, die gaan we nu gebruiken. En dan gaan we ons dan op deze manier positioneren, dezelfde manier positioneren eigenlijk. En we gaan vervolgens weer van rechts naar links. Ja? Van het Malkut naar Keter. Ja? Dus de macrokosmische boom vertelt ons over de krachten van de natuur. Dus dit is dan wat we nu gaan bespreken. En de spirituele wetten. En de 2 richtingen waarop onze samenleving kunnen gaan. Dus er zijn deze boom nu vertelt ons over de 2 richtingen dat de maatschappij kunnen kiezen als maatschappij. Ja? En ook de krachten, de natuurwetten, die dan het gaat overnemen. Op basis van de richting dat de mensheid collectief heeft gekozen. En ik ga je vertellen waar wij nu zijn. Op deze manier van presenteren. Oké, dus we gaan natuurlijk op de aardpositie gaan we de wereld plaatsen. Het is zo mooi, mensen. Dus nu gaan we de boom hebben die ons gaat vertellen. Zeg maar van hoe de pad van de wereld is. Collectief. We hebben daarvoor gehad van de dwaas, dus het individu. Hoe de pad van het individu is. Ja? Dus het is perfect. Dus, en op de positie van de aard, dus de dwaas was dan toen op de positie van de aard, de kennis van de zelf. En nu zetten we dan de wereld op de positie van de aard. Dat is dan dus de kennis van de wereld. Ja? En dit is ook nummer 21. Dit is de kaart nummer 21. En de kaart gaat van 0 tot 21. Dus de eerste kaart is de dwaas. En de laatste kaart van de grote arcana is dan nummer 21. 21 is ook een hele mystieke nummer. Als je 21 is 3, dus 2 plus 1 is 3. Dat is ook de nummer van groei. Maar 21 is ook weer 3 keer 7. 777. Het is ook de nummer van de bovenmenselijke. Of de Christusfiguur. Of de ontwikkelde mens. Dat vertegenwoordigt dit kaart ook trouwens. Mooi ook. Maar dan gaan we in de volgende seizoen gaan we deze kaart ook helemaal uitpuzzelen. Ja? Daar zie je dat in de plek van de aard. Daar is er eigenlijk geen Sefirot. Het is eigenlijk een hoe noem je dat? Dat is dan de positie van de aard. Dat is de essentie van de boom. Ja? We zijn bijna klaar. We gaan deze doen en dan zijn we klaar hoor mensen. Dus laten we beginnen met de opstanding. Dat is een hele... Kijk, deze kaart zegt ook al heel veel. Dit zijn mensen. En je ziet ook heel veel mensen daar. En dan zie je daar een engel die een trompet blaast. Van mensen. En het heet hier het oordeel. Maar andere stapels die noemen het ook de opstanding. Het opstaan. Wakker worden. Ja? Dus er zullen Johan de Doper zijn. Die lopen rond en die zeggen tegen de mensen. Luister, jullie moeten wakker worden. Want wat jullie aan het doen zijn is niet moreel. Wakker worden dus. Wakker worden. En er zullen mensen die daar gehoor aan zullen geven. En er zullen mensen die geen gehoor aan zullen geven. Maar je ziet daar, ze zitten in een graf. Die mensen komen uit een graf. Omdat ze dood zijn. Dit is hoe de donkere occultisten ook continu zeggen. Ze noemen deze mensen de dood. Want ze zijn letterlijk de dood. Als je dat goed bekijkt. Ja? Het universum eigenlijk roept de gehele schepping. Sorry voor dat mensen. Het is altijd zo. Dus het universum roept de gehele schepping om vanuit de basisbewustzijn omhoog te komen. Ja? Dat is wat er gebeurt. Er zullen heel veel mensen zijn, niet alleen maar ik hoor, die jullie continu zeggen van, ja, het is nu tijd dat je dan gaat inzien dat deze systemen, ze houden ons tegen.
En dan zeg ik het nog een keer en nog een keer, net als Johannes de Doper. Ja? En eindelijk moet er gehoor aangegeven worden. Dus dit is dan de positie van Malkut, dus de basisbewustzijn. Het oproep om uit deze bewustzijn te komen, omhoog te klimmen, als maatschappij. De eerstvolgende natuurlijk is de zon, op de plek van Jesod. Dit is het licht. Dus de oproep is om het licht te gaan zoeken. Mooi. Je kan deze macro en micro ook zelf bij elkaar plaatsen. Ja? De dood in de zin van blind zijn. Ja, precies dat, Anna. Het zijn dood in de zin van blind zijn, in de donker zijn. Niet begrijpen, het niet weten. Ja? Dus dat is een oproep om te gaan zoeken, om waarheid te gaan zoeken. Ja? En in het collectieve zin betekent dit de zon zoeken, het licht zoeken. Als collectief ras. Het licht gaan zoeken. Het gaan begrijpen. Ja? Dus en nu komt het, want de microkosmos en de macrokosmos, die hebben één klein verschilletje. Bij de microkosmos die we daar net hebben gehad, daar de bovenste gedeelte is dan, bij de microkosmos is dan jezelf actief, zeg maar. En beneden is jezelf de passiviteit, dus de kwaliteiten, passieve kwaliteiten, zeg ik altijd. En boven is dan actieve kwaliteiten. Bij de macrokosmische boom, linkerpad, dus de benedenste gedeelte, is de verwerping van waarheid. Dus we zeggen, we gaan waarheid niet aanvaarden. We willen hem niet hebben. We willen het niet eens horen. We willen de waarheid niet eens horen. Ja? En de rechterpad, dat is dan in dit geval de bovenste pilaar. Dat is dan wanneer je de waarheid wel aanvaardt. Dus vanuit hier gaat dan de splitsing plaatsnemen. Op het moment dat je wel als collectief waarheid aanschouwen, nemen, wat gebeurt er? En als je dan collectief waarheid niet neemt, wat gebeurt er? Dus het wel nemen van waarheid, wat gebeurt er? Het niet nemen van waarheid, wat gebeurt er? Ja? Dus de eerstvolgende is het niet nemen van waarheid. Dit is de eerste, dat is de maan, op de plek van Hod. Ja? De maan, dit vertegenwoordigt de donker. Ja? Wanneer we de waarheid verwerpen, overvalt ons de duisternis. Dit is wat het betekent eigenlijk. Het staat ook voor het negeren van waarheid. We zitten in de donker. Ja? Dat betekent de maan ook. Ja? De maan is in de donker, is actief. Ja? Dus het vertegenwoordigt de duisternis. Ik zoek niet zo ver met dit soort dingen, hoor. Ik bedoel, als je een klein beetje vermogen hebt om relatie te leggen, wat ik dan in de eerste aflevering heb besproken over symbolen, het relatie leggen met dingen, dan zal je dan heel snel deze betekenis eruit halen. Zonder dat er heel erg veel en diep in moet gaan. Dat gaan we doen in de volgende seizoen wel. Maar ik bedoel, dit is de maan, die is in de donker, toch? Dus dat is dan wanneer je dan de waarheid negeert. Ja, dat is dan in de plek van Jod. Daarna zie je de sterren. De sterren, wat doen de sterren? Die geven licht. Dat is dan wat de sterren. En dan zie je daar natuurlijk de Noordpoolstar. Met die andere 7 sterren die daar ook aanwezig zijn. Ja, dus, maar de ster, hier hebben we de waarheid geaccepteerd. Dus als ras wordt er een oproep gedaan van mensen als geheel, als mensheid, als cultuur, als Nederland, als Curaçao, als Bonaire, als Bonaireaan, of als Bonaire, als Aruba, als Sint Maarten, als Sint Eustatius, Saba. Kies voor waarheid. En niet voor de slavensystemen die we nog tot nu toe hebben. Dit is het. En dan is dan de keuze aan de mens. Gaan we dan de donkere kant in? Wat noemen we dan de linkerpad? Of gaan we dan de lichtpad in? Dat noemen we dan de rechterpad. Ja? Dus als we dan, dit is dan zeg maar boven. Dit is de eerste stap naar boven. Dus we kiezen. Ja? Dan heb je dan de toren. De toren is in de plek van het hart. De Tefiret. Maakt niet uit welke pad we nemen, verandering zal plaatsnemen. Dus deze is een neutrale. Het is ook een neutrale. Daarom is het ook in het midden. Want het is een neutrale kaart.
Het is niet goed, ook niet slecht. Ja? Maar er zullen wel plotseling verandering op komst zijn. Dus als we uit duisternis kiezen, plotseling verandering. Deze kaart, heel eerlijk gezegd, laat mij herinneren op 9/11. Ik weet dat jullie dat ook dezelfde idee naar voren brengt. Want soms heb ik een paar van die, hoe noem je dat? Een paar van die filmpjes gezien van toen de Twin Towers in het vuur was. Zag ik mensen letterlijk uit de Twin Towers zichzelf moorden. Zichzelf van de toren, zeg maar, laten vallen. Ja? Als ik dit zie, is dat. Ja? Dit is eigenlijk 9/11 voor mij, als ik dit zie. En dan zie je daar de weerlicht van Jupiter, van Thor, Jupiter. Ja? Zie je dan, zeg maar, de bliksem. Ja? En die brengt per direct verandering. Ja? Dus, deze krachten zijn niet om mee te sollen. Op het moment dat dit gaat gebeuren, dingen gaan veranderen. En na 9/11 was de wereld nooit meer hetzelfde. Al die regelgeving, slavernij is nog meer plek genomen in ons bestaan. Er worden meer controle uitgevoerd. We zijn geen kleine kinderen, dus je hoeft niet elke keer te controleren. Je hoeft niet te vragen van wanneer ga ik plassen? Wat is je telefoonnummer? Hoe doe je dat? Wat is dat? Wat is dat? En in de mom van, we hebben het nodig voor veiligheid. Veiligheid bestaat niet. Okay? Maar al deze veranderingen zijn plaatsgevonden. COVID. Dezelfde idee weer. Ja? Op het moment dat we waarheid niet kiezen, brengen ze dan, zeg maar, deze kaart eigenlijk in werking. Ja? En niet vergeten, deze krachten, die doen gewoon hun werk. Ze zijn niet van, jij begrijpt niet, dus ik ga... Nee, dat werkt niet zo. Wij zijn de bewuste wezens en onze gedrag gaat hun besluiten van, oké, dit is wat we gaan doen. Ja? Dus je moet heel voorzichtig zijn, maar dit is verandering, meteen. Ja? Goed of slecht, maakt niet uit. Goede verandering of slechte verandering, maakt niet uit. Als je een keuze maakt, komt de verandering per direct. Dus die is dan in de plek van Tiferet, dat zie je daar in het midden. Daarna krijgen we de duivelskaart. De duivelskaart, dit is dan over slavernij. Op het moment dat we de duister kiezen, niet vergeten, deze kaart zit beneden aan de linkerkant, zie je daar. En de maan is daarvoor. De maan is de duisternis. Dus we hebben gekozen voor de duisternis. Ja? Dus de resultaat daarvan, ja, is, dit is ook wanneer we de waarheid hebben verworpen, krijgen we zelf opgelegde slavernij. Die we zelf aan onszelf hebben opgelegd. De ketting is niet eens strak. Zie je dat? Het is losjes. En dan laat je dan Lucifer over ons heen heersen. Ja? Dus je maakt jezelf een slaaf. Door deze structuren te accepteren. Want dat is het, zelf opgelegd. Je accepteert ze. We moeten het hebben, anders kunnen we niet leven. In jouw hoofd, in jouw beperkte basisbewustzijn die we net zijn vandaan gekomen. Snap je dat? Dit is wat dit aan het ons vertellen is. Het is zelf opgelegd. Ja? Dus de kettingen zitten los om de nek. En daar zijn we dus nu. Hier zijn we. Dit is de plek waar we nu zijn. Ja? Dit is de slavernijkaart. Zie je dat? Dit is de slavernijkaart. En hier zie je, overal krijg je dezelfde dingen weer. Op het moment dat we de waarheid negeren en verwerpen, want dat we denken dat we zelf creator zijn van onze eigen waarheden, dan doen we dit. Dan leggen we op onszelf slavernij. En het wordt alleen maar erger en erger. Collectief, hè? Het wordt alleen maar erger en erger en erger. En hier wil ik ook een klein beetje praten over de sorry-verhaal van Nederland naar de eilanden toe, naar Suriname toe. Ik denk dat het belangrijk is om die plek ook meteen aan te kaarten hier. Sorry zeggen heeft geen zin, mensen. Ik weet dat heel veel mensen een vooruitgang vinden, maar het is geen vooruitgang. Als het ware, het is zelfs een achteruitgang. Want wat gebeurt er nu? Iemand komt in jouw huis. Die pakt jouw televisie. Ja?
Later beseft hij van, oh, het was verkeerd. Sorry, ik heb je televisie gepakt. Waar is dan mijn televisie? Ik ga 20 gulden voor de televisie. Maar de televisie kost geen 20 gulden. Dus de enige manier dat je dan karmisch gezien, want karma krijgen ze altijd. En hier ben ik heel erg vurig in. Want je denkt dat je dat niet krijgt. Dat is wat je denkt. Dat is je domheid, gedachtegang. Maar dat mag wel zijn. Als je dat in die wereld wil leven, good luck. Want je gaat het krijgen. De enige manier, en ik ga je vertellen hoe je dit kan oplossen, hoe je een echte sorry kan geven, is om te zeggen, we zullen niet meer deze eilanden, we zullen niet meer zelfs Nederland als slaaf laten. Want zelfs de Nederlanders zijn slaven. Omdat ze zelf die slavernij op zichzelf hebben opgelegd met dit soort kromme gedachten. Snap je? Dus het heeft geen zin om sorry te zeggen als je je gedrag niet aanpast. Slavernij is er nog steeds, mensen. Het democratisch systeem is een slavensysteem. Het is nu in plaats van één persoon, meerdere mensen die over jouw toekomst besluiten. Ik zeg niet dat je geen regels moet hebben. Regels moeten altijd zijn. Maar die regels die moeten gebaseerd zijn op natuurwetten. En die kan je heel makkelijk eruit halen. Dat is niet zo moeilijk hoor. Ja? Alleen jij doet je huiswerk niet, daarom weet je het niet. Dat is heel veel mensen die hebben dat. Ja? Dus, sorry zeggen heeft geen zin. Wat je moet doen is aanpassen van je. Ja, wat je moet doen is aanpassen van je gedrag. Iedereen moet zijn gedrag aanpassen. Ook de Curaçaoenaar naar elkaar toe. De Nederlanders naar elkaar toe. Wij, Curaçaoenaars, naar Nederlanders toe. En Nederlanders naar Curaçaoenaars toe. Allemaal moeten ons gedrag, want Curaçaoenaars, Arubanen, Bonaireanen, die gedragen zich als slaven. Dat mag wel, heus wel gezegd worden. Ja? Oh, kan je alsjeblieft mij helpen? Ik heb je hulp nodig, want anders kan ik het niet. We zijn een klein eiland. Hun zijn niet de creator van de wereld. Als jij jezelf aanpast en in harmonie leeft met de natuur, dan zul je geen Nederlander nodig moeten hebben om jou in leven te houden. Ja, sorry, don't pay my worry. Dat klopt. Ja? Dus je moet gewoon moreel worden. Wij moeten moreel worden als met de slavengedachtegangen die Curaçao en Bonaire en Aruba en Sabes en Eustatius hebben. En Nederlanders moeten moreel worden om te stoppen meesters te spelen. Want hier word ik boos. Dit is hetgene wat mij boos maakt. De slavenstructuur. Ja, en je ziet het ook gewoon in alles. Oh, laat me je eventjes hoe noem je dat? Een schuld aanpraten. Laat me even miljarden aan jou geven, wetend dat je nooit kan terugbetalen en dat ik je altijd kan controleren. Ik zie het wel hoor. De rest van de wereld, de rest van Curaçao en Bonaire, ziet het niet? Ik wel. Ik zie het wel. Dit is dan de kaart van slavernij. Ja? Dus wij hebben de waarheid verworpen. Eerst volgende stap is slavernij. Nou, wat gebeurt er als we de waarheid aanvaarden? Als we het wel accepteren? Dan krijg je matigheid. Matigheid in de plek van Gebula betekent ook mercy, betekent genade. Ja? Als we accepteren, dus dat is dan de goede richting gaan, mensen beginnen dan verlicht te worden. Dan krijg je kansen na kans, na kans, na kans. Om jezelf op de juiste manier te ontwikkelen, om je bewustzijn om jezelf te evolutioneren, dat de mensheid kans krijgt om te evolutioneren in rust en vrede. Zonder oorlog, zonder een van de dingen, want je sponsort niet deze systemen om oorlog te gaan voeren. Het punt dat je deze mensen sponsort om oorlog te gaan voeren, zegt heel veel van jou. Ik sponsor ze al lang niet meer hoor. Ik ben een soevereine mens. Een punt. Er is niks anders dan soevereine mensen. Ja? Je kan je niet jouw verantwoordelijkheid aan de regering geven en denken dat het allemaal goed komt. Het werkt niet zo. In fact, we zijn slechter nu. Slechter. Oké? Je bent een soevereine mens en je bent verantwoordelijk voor je eigen daden. De regering kan niet verantwoordelijk zijn voor wat jij aan het doen bent. Dus stoppen met hun te sponsoren.
En dan er moet alleen maar de wil zijn van mensen die bij elkaar komen om projecten uit te voeren. Het is allemaal niet zo moeilijk hoor. Je hebt geen regering voor nodig die uiteindelijk nota bene alleen maar ertussen zit om geld te verdienen en het hele proces te verstoren. Ja, als jij moreel bent, dan handel je automatisch in die moraliteit, in harmonie met de natuur. Dan zal jij altijd een goede vader zijn voor de natuur, een goede vader zijn voor de wereld. Het is niet zo moeilijk, mensen. En het is ook niet een fantasie, want het is al gebeurd. Wij zijn gewoon de verkeerde pad nu ingegaan. We zijn dan de linkerpad ingegaan. Dus daar zit het dan, de matigheid in die plek. Nu, als wij de waarheid verwerpen, dit is dan de eindbestemming. Als wij de waarheid, dit is waar we naartoe aan het gaan zijn. Ja, ik weet niet hoeveel Johannes de Dopers moeten er zijn om jullie dit te vertellen. Dit is de eindbestemming voor als we de waarheid verwerpen. Het resultaat zal dood, stagnatie en mijn favoriete, verwijdering. Net als dan de zondevloed. Gewoon verwijderen. Ja? Dus blijf maar zo doorgaan en belasting betalen en regering accepteren en wat nog meer. Religies aanvaarden met hun controlesystemen. Blijf maar doen. De mensen die bang zijn om dood te gaan, dit is precies wat je aan het doen bent. Je zoekt de dood op, zelf. Ja? En dit is wat er gebeurt. Ja? Je ziet hier ook, hè, eventjes voor het gemak. Dat ga ik later ook in de volgende seizoen heel goed uitleggen. Je ziet daar, de koning is daar dood. Zie je dat? De koning is dood. De bisschop is daar aan het huilen. Want die weet niet wat hij moet doen. Die gaat ook dood. Er zijn andere kaarten. Je ziet ook de bisschop, die is ook onthoofd zelf. Ja? Iedereen gaat dood. Ja? Niemand wordt gespaard. Het hele systeem wordt gewoon gereset. Dus wat wil je? Wil je deze pad wel even volgen? Dit is een resultaat. Onze voorouders wisten het al. Die hebben het al lang voorspeld. Want dit is hoe de krachten werken. De universele krachten werken zo. Op het moment dat want we zijn nu kankercellen op aarde. Omdat wij niet begrijpen hoe we moeten gedragen. Ja, hij zegt, als je niet gaat stemmen voor de regering, zal de regering de grootste partij... maar kijk, er zullen altijd mensen zijn die in hun fantasie willen blijven doen hoor. Ik zeg al, ik geef je 3 waarschuwingen. En klaar. Ja? De resultaten en de consequenties. Er moeten meer goede mensen zijn die dit begrijpen. Die begrijpen het verschil tussen goed en kwaad gedrag. Ja? En die hebben besloten om moreel te zijn. Maar gevaarlijk zijn. Dan zal je zien dat deze instanties op een gegeven moment gaan stoppen. Want het moet gewoon, en ten tweede, al deze ambtenaren, die moeten ook gewoon stoppen met te gaan werken voor, zoek gewoon een andere baan. Het is allemaal niet zo moeilijk. Stoppen met politie zijn of zo. Of met militairen zijn of zo. Stoppen nou gewoon ermee. Want als jij meester wordt over de elementen, op een gegeven moment is het afgelopen. Is het afgelopen voor deze instanties? Toch wel. Maakt niet uit. Maar we krijgen kans na kans om die kant op te gaan, collectief. Ja? En trouwens, dat is een hele goeie. Eva zegt van, als je niet stemt, laat je zien als volk dat je geen regering wilt. En klaar. Want de regering heeft er geen zin. Want als jij regering, moet je je voorstellen, je sponsort al deze pedofielen. Want de meeste zijn pedofielen. Dan willen ze niet dat we via een app stemmen. Ja, dat is ook een goeie. We moeten eigenlijk een app hebben waar we kunnen stemmen. Of waar we bij alle besluit laat stemmen. Waarom bouwen ze zo'n app niet? Dat kunnen we nu heus wel doen. We hebben wel een app om onze belasting te controleren. Maar een app om onze rechten uit te spreken, nou, dat zit niet in, hè? Want we gaan hem bemoeien met hun macht. Daarom. Precies. Wanneer we digitaal stemmen, komt de ware stem van de volk naar voren. Ja? De dood is dan, zeg maar, wat we dan... Dus stoppen deze wat ik dan noem deze pedofielen, zeg maar, te sponsoren. Ja?
Want je sponsort ze en dan gaan ze zogenaamd goede dingen doen, maar dan gaan allemaal oorlog sponsoren. Ja, alsjeblieft zeg. De dood is dus de oplossing. Maar als wij dan de dood niet kiezen, dan krijg je de hangenen. De gehangenen noemen ze deze kaart. Dit is voor mij de krachtigste kaart aller tijden. De gehangenen. Ja? Heel veel mensen zien het niet eens, ze zien het als iets negatiefs. Het is niet, integendeel, het is een heel erg positieve kaart. Dit is de ware wilkaart van de volk. Ja? De wil van de schepper zelf. De volk die heeft besloten als volk om de wil van de schepper te aanvaarden als volk. Ja? Het is het tegenovergestelde, daarom is het omgekeerd. Het is het tegenovergestelde van jouw eigen wil. Ja? Jouw domme kleine wil. Ja? Daarom hangt hij. Het is het tegenovergestelde van je ego. En gaan ze hun zogenaamde goede daden uithangen door toch te regeren. Nee. Kijk, als wij als geheel gewoon... Moet je je voorstellen als de hele volk zegt van... Ik erken je niet als autoriteit. Ik herken je gewoon niet als autoriteit. Ze kunnen toch niet iedereen in de gevangenis stoppen? Dat kan toch gewoon niet? Ja? Dat gaat gewoon niet. Dus je moet het als volk doen en niet als een persoon. Eén persoon die naar voren gaat en die zogenaamd leider of guru is. Heeft maar geen zin, man. Daarom, ik ben geen guru. Ik leef volgens de natuurwetten. Ik weet het van mezelf. 1.000.000%. En ik weet wat mijn rechten zijn. En ik ben ook een soevereine mens. Die heb ik ook aangemeld. En als ze dan niet accepteren of niet, dan maakt me geen donder uit. Ik ben soeverein. Dus degene die voor de deur hier komt met een bullshit, die gaat het weten van me, hoor. Dus ik ben niet zo geheimzinnig daarover. Want ik wil dat mensen ook moedig buiten komen en zeggen van, luister, ik ga mezelf verdedigen, want het is mijn recht als een wezen die onder God zelf valt en niet onder een regering valt. Ik doe niemand slecht. Je gaat niemand vermoorden. Je gaat niemand pijn doen. Dus what the fuck doe je voor mijn deur hier? Ja? Dus kom niet mij stelen, omdat je dan zogenaamd een papiertje hebt met een fucking stempel. Maar zo werkt het niet. Ja? Ze zijn geen goden. Nee, je bent geen god. Punt, basta. En einde verhaal. Ik wil niet eens over mij praten. Je bent geen god. Je besluit niet over mij. Je bent niet eens een natuurwet. Ja, als de water hier, als het gaat regenen, kan je niet eens zeggen tegen het regen stoppen. Dus hou je kop dicht. En ga gewoon lekker als een klein kindje ergens zitten. En leer gewoon moreel te zijn. Ja, we hebben inderdaad niks te verliezen, Eva, behalve onze vrijheid. Ja, we zijn onze vrijheid nu aan het verliezen door deze actie, door deze domme acties. En dan willen mensen mij vertellen dat ik ze niet dom mag noemen. Dit is dan wijsheid. Wijsheid is de ware wil van de Vader aanschouwen. Dus de kwaliteiten van deze 10 Sefirot aannemen als jouw eigen. Als collectief. Weet je hoe machtig we worden? Je wil niet weten, man. We houden onze vrijheid of we geven deze weg aan zogenaamde heersers. Inderdaad. Ja? Democratie is geen vrijheid. Democratie is een verkapte vorm van slavernij. Dat is de waarheid. En punt. Want iemand anders gaat vertellen hoe jij moet gedragen. Jij moet weten hoe jij moet gedragen door moreel te zijn. En stop een slaaf te zijn elke ochtend om te gaan werken. En gewoon eventjes thuis blijven en je huiswerk doen. Net als de kluizenaar. Verkluister jezelf, zet jezelf in een kamer en ga boeken lezen, internet doorlopen en deze occulte kennis tot je nemen. En dan gewoon beginnen te begrijpen hoe het werkt. En dan God opzoeken, de creator opzoeken. Niet religie. De wezen die jou adem geeft, ja. Die je niet gelooft, ja. Die houdt jouw hele lichaam in elkaar, want jij doet het niet. Jij weet niet eens hoe het werkt. Dus hoe arrogant kan je zijn om te zeggen er is geen creator? Hoe arrogant kan je zijn? En granted, ik begrijp dat er heel veel mensen zijn die denken dat die zijn atheïstisch. Dat begrijp ik ook allemaal. Of agnostisch. Ik zou niet eens zeggen dat je agnostisch bent. Agnostisch betekent je bent een idioot. Dat betekent agnostisch. Agnostics. Gnostic betekent kennis. En A betekent niet.
het niet. Dus je gaat iedereen zeggen dat je geen kennis hebt, dat je dom bent, dat je niet Jood bent dus. Dus waarom gebruik je het woord agnostisch überhaupt? Oh mijn god. Dus zie je, hè, mensen die weten niet eens wat ze aan het doen zijn. En dan heb je natuurlijk de atheïst betekent zonder God. En sorry, maar de natuurwetten, als je mij nu vraagt wie God is dat natuurwet. Als we met z'n allen opstaan, staan we sterk. Alleen opkomen tegen Jezus vergt moed. Ja, het vraagt moed. Dat is wat we hebben. Daarom hebben ze ook trouwens, Eva, daarom hebben ze dan de volgende kaart de krachtkaart vervangen. Want de volgende kaart, dat is een hele goeie. Die is dan zeg maar de justice kaart. Ik heb de Nederlandse versie niet kunnen krijgen. Dit is dan zeg maar de justice kaart. Nee, de zogenaamde is niet alleen in Nederlands. We willen alleen het goede bezitten, maar vechten tegen elkaar. Slechte daden. Ja, inderdaad, we willen het goede hebben, maar we vechten tegen elkaar. Op ons werk. Weet je, voor mij is het hilarisch. De ene slaaf, die gaat de andere slaaf, zeg maar, tegen vechten. En beide zijn slaven. Ongelooflijk. Hoe gevallen zijn we? Maar goed, dit is dan de justice kaart. Deze kaart, wat jij zei net, Anna, of Eva. Deze kaart, die was vervangen met de kaart van de kracht. Van die vrouw, weet je wel, die vrouw die dan de leeuw zijn mond open houdt. Het is vervangen met deze kaart. Heel vaak in sommige stapels is dat vervangen. Omdat ze zeggen dat moed is hetgene wat wij als collectief moeten hebben. En dat is ook waar. Maar er is één ding dat ik wil zeggen en hiermee wil ik dan zeg maar de show vereindigen. Ja? Hiermee wil ik de show eindigen. Deze guy is de shit. Ja? Als je mij vandaag vraagt, wie is God? Ik zou jou zeggen, God is wet. Deze wet noemen we natuurwetten. Niet de wet van de koning of de mensenkoning of de koningin die dan in hun fantasie poppenkastwereld leven, die helaas onze wereld naar de knopen aan het helpen zijn. Niet die. Ik praat over deze zeg maar wet. Deze natuurwet. Die vertegenwoordigt Keter, die vertegenwoordigt God zelf, kan je zeggen. Die vertegenwoordigt de wil van God. Die vertegenwoordigt het woord van God. Noem maar een naam die je maar wil. Maar uiteindelijk, wat je gaat horen van mij, tot in de eeuwigheid, der eeuwige, uit mijn hart en uit mijn mond. Lex Rex en Rex Lex. De waarheid is koning en de koning is de waarheid. Tot de volgende seizoen, mensen. Ma'a Keru. Spreek de waarheid. Oh, dankjewel. Ja, ik was al jaren geweest. Dankjewel. Amen, zegt Anne. Ja, absoluut. Graag gedaan, Eva. Tot de volgende week, mensen.